Johan, wel misschien nog even terugblikken op de afgelopen wedstrijd. Ja, we hebben opnieuw die voorsprong niet kunnen vasthouden op verplaatsing. Misschien wel een oud zeer dit seizoen. Hè? Dat is een probleem voor ons, denk ik. Als je bent zo dichtbij aan een zeer positieve uitslag op verplaatsing, dat moet je iets meer kunnen geven of de resultaat kunnen houden. Dat moeten we altijd de les trekken. Als we bij ambitie zijn, dat wordt moeilijk. Hoe groot was de ontgoocheling in de groep? Zeer groot, denk ik. Hein? Vooral na twee zeer goede wedstrijden. Maar nu, het is voorbij. We moeten naar voren kijken en de wedstrijd moet schoonen. Hoe is de groep daar deze week mee omgegaan? Ze hebben een positieve reactie gehad, maar ik ben benieuwd om te zien hoe we zullen die wedstrijd aanpakken tegen Moeschoen, want het zal niet gemakkelijk zijn. Moeschoen is ook een ploeg die heeft veel veranderd, veel kwaliteit in de kern gebracht. En dat wordt ook een ploeg die zal zonder problemen in eerste klas blijven. Ja, het is een ploeg die ook voetbalt en die ook op verplaatsing ook wat punten gepakt heeft. Hè? Ja, ik denk het ook, maar dat moeten we niet zo kijken. Wij spelen thuis, wij moeten de wedstrijd beslissen. Dus we moeten onze thuisreputatie proberen te bevestigen? Zeker en vast, denk ik. Hier op Kortrijk, we moeten absoluut beslissen de wedstrijd. Wij moeten bepalen. En dat is inderdaad een feit, dat moeten we doorbrengen.